Limburg aan. Voor winkelkerkjes krijgen bestild. En dan zien we weg 10 weken afgetild. Is de Jeske niet te klein of de petticoat te wiet? Komt het brukske of de hoofd nog wel op tiet? De vraag is, kunnen wij gaan houden op die kist? Of hebben wij de boert gemist? Uit AliExpress. Weken wachten in de stress. Want kunt de Ali niet, is vastelovend niet compleet. Uit AliExpress. Het duurt nog al een week of 6. Kunt alles binnen voor die dagen. Is het gedaan met het gedrag, dan geven we Ali een medaille. Is vastelovend kans geslaagd. De pletjes op die site reed dubbel diep gecheckt. De kleur is goed en het patroon dat liep perfect. Maar de wies naar zo de koers de hulp geen moord. Zelfs de centimeter weet zich geen rood. Toch mijn opbewonnen fooi, de bestellingen gefixt. Met geen centje pien bij Ali kost het niks. De vraag is weer al ons mensen worden mat. Of zien we bij de buurt gepad? Uit AliExpress. Weken wachten in de stress. Want kunt de Ali niet, is vastelovend niet compleet. Uit AliExpress. Het duurt nog al een week of 6. Komt alles binnen voor die dagen. Is het gedaan met het gedrag, dan geven we Ali een medaille. Is vastelovend kans geslaagd. Friedrich Mergelgeit, de bel, de kameraad van PostNL. Met het rood-geel-groen pakket wordt de 4 dagen super vet. We zien gered. Uit AliExpress. Weken wachten in de stress. Want kunt de Ali niet, is vastelovend niet compleet. Uit AliExpress. Het duurde wel een week of 6. De buit is binnen voor die dagen. Het is gedaan met het gedrag. Nou geven we Ali een medaille. Is vastelovend kans geslaagd. Nou geven we Ali een medaille. Is vastelovend